paint a picture of the future that you see. And let me know if there's a place for you and me. Ik ben Jasper Maarten. Ik ben een nieuwe Fries. Ik woon hier pas sinds een ruime 4 jaar. Met mijn vriendin de overtocht gemaakt van Amsterdam naar Friesland. En ik maak eigenlijk al mijn hele leven muziek. Gitaar spelen sinds mijn 8e. Ik heb de gitaar ook gekozen omdat je erbij kunt zingen. En de afgelopen jaren heb ik een stel nummers geschreven. En ik had zoiets waar ik muziek toch wel vrij veel binnen de muren van het veilige thuis heb gehouden. Ik moest ermee naar buiten. En zodoende ben ik op zoek gegaan naar muzikanten om de muziek mee samen te kunnen gaan spelen. Ook om eigenlijk te kijken, ja, wat is de volle potentie van mijn nummer. If we only have one shot, and we know that it is now or never, tell me that when I'm in doubt you pull the lever, trust me, it is only getting better.